Controverse minister van Onderwijs en Bond van Leraren duurt voort. Jeugdcongres niet naar tevredenheid van jeugdparlementariërs. En 4 gewonden bij raceauto-ongeluk in Trinidad en Tobago. Goedenavond, dames en heren. Het STVS-journaal op maandag 25 juli. De Bond van Leraren BVL gaat morgen in beraad. De bond zal zich beraden over het nieuwe reorganisatieplan op het IMEAO van minister Penneu, om zodoende de minister om de tafel te krijgen. Wilgo Valies, voorzitter van de BVL, hield vanmorgen een persconferentie en deelde dit mee. De gedachte van Penneu druist volgens Valies in tegen de decentralisatiegedachte. Ook heeft de bewindsman het staatsbesluit naast zich neergelegd en zorgt hij voor onrust in het onderwijs. De minister van Onderwijs zorgt ervoor dat er onrust komt in het onderwijs. En wij zullen als vakbond alles doen om dat te voorkomen. Wij zullen alles in het werk stellen om 1, dat instellingsbesluit voor dit type onderwijs te behouden. En 2, wij zullen dus samen met alle leraren zullen we deze strijd aangaan. Ik mag u zeggen, het is cruciaal. Het is cruciaal omdat we dus nu een kruispunt hebben bereikt waarbij een minister de mening is toegedaan dat hij alleen het beleid kan uitmaken, terwijl er een totale een totale onderwijskolom bestaat, leraren, scholen, en dat eigenlijk hij daaraan totaal voorbij gaat. De BVL heeft vorige week samen met leerkrachten en leerlingen geprotesteerd tegen het reorganisatieplan van het IMEAO. Valies zegt verder dat de onderwijsminister de bevoegdheid mist om de voorzitter van de bond te vermanen. Hij moet zichzelf vermanen, hij moet in de spiegel kijken. Hij moet eerst aan zelfcorrectie doen, voordat hij een ander gaat vermanen. En hij mist die bevoegdheid om mij te vermanen. De enige persoon, of de enige mensen die mij kunnen vermanen, zijn de leden van de Bond van Leraren. ALV. Niemand anders. En ik moet u zeggen, al die leraren staan pal achter de voorzitter van de Bond van Leraren. En ook pal achter de voorzitter van ALS. Dus wanneer deze minister gaat zorgen voor escalatie, dan zullen we hem die rekening presenteren, ja. Daarom heb ik u gezegd, wij proberen op een correcte manier, zonder emoties, proberen we die minister duidelijk te maken dat de weg die hij is ingeslagen totaal verkeerd is. In een telefonisch gesprek geeft minister Penneu aan dat hij nog bezig is met zijn juristen en heeft hij nog geen brief gestuurd naar de BVL-voorzitter. Hij heeft wel bevestigd aanwezig te zijn. Jongeren van het Nationaal Jeugdparlement zijn totaal niet tevreden met het verloop van het Nationaal Jeugdcongres. Dit congres werd op zaterdag en zondag jongstleden in de congreshal gehouden. Jeugdparlementariër Edgar Sampi vindt samen met anderen dat dit het slechtste congres is geweest. Straks is mijn derde jaar erop dat ik binnen het Nationaal Jeugdparlement zit. En ik heb 2 congressen georganiseerd. En op zich zie ik dit congres als het slechtste congres ooit dat ik meegemaakt heb. De organisatie is te laat begonnen met de promotie. We moesten dan eerder naar de scholen. De organisatie moest dat eerder geregeld hebben. Dat we zo'n een maand van tevoren naar de scholen konden, naar de buurten bij de jongeren gaan. Om met hun te praten, hun op de hoogte te stellen dat er zo'n belangrijke activiteit op komst is. En dat ze hun aanwezigheid dan vereist is. Ik ben niet tevreden. Kijk, qua organisatie, het Nationaal Jeugdcongres wordt georganiseerd door het Nationaal Jeugdparlement. En dat heb ik niet gezien bij dit congres.
Er worden besluiten genomen voor het Nationaal Jeugdparlement en er wordt bevestigende mails, bevestigende berichten naar ons gestuurd van dit moeten jullie doen, en, maar dat is het niet. Door wie? Door het ministerie van Sport en Jeugdzaken, want zij is het ministerie welke ons faciliteert bij alles wat we doen. En als we ook kijken naar de commissies die in elkaar gezet worden, als het Nationaal Jeugdcongres door het Nationaal Jeugdparlement georganiseerd wordt, dan verwacht je dat er zo'n, bij de commissie zo'n 4 tot 5 jeugdparlementariërs zitten. Maar als er maar 2 jeugdparlementariërs in elk van die commissies zitten, dan is het echt niet dat het Nationaal Jeugdparlement het congres organiseert, maar het lijkt meer erop dat het ministerie het congres voor ons organiseert. Ook de belangstelling vanuit Paramaribo was nihil. Net een handjevol jongeren van Paramaribo hebben zich opgegeven voor het jeugdcongres. Ook hierover heeft Sampi een uitgesproken mening. Ik kijk naar Paramaribo als grootste district waar er zeker meer dan 30.000 jongeren tussen de 12 en de 25 jaar zitten. Is het slecht dat, en is het niet goed te spreken dat er maar zo'n 5 jongeren van Paramaribo op het congres waren. Alleen districtsjongeren, jongeren van de andere districten die per bus waren gekomen, waarvoor er verblijf was, waren geregeld, die alleen waren dan in de zaal. En op zich is het dan slecht voor mij. Hoe relevant is het dan als er een verslag wordt gemaakt waarbij niet alle jongeren mee hebben geparticipeerd om het verslag samen te stellen? Kijk, voor het Nationaal Jeugdcongres hebben wij de districtscongres gehad. Daar hebben de jongeren van de districten, de verschillende buurten wel geparticipeerd. En die verslagen zijn er ook. En die verslagen van de districtscongres verschillen niet zozeer van het Nationaal Jeugdcongres. Dus ik denk dat die van de districtscongressen dan een aanvulling kunnen zijn van dat van de DJC. En dan kunnen dan die gebruiken als een goed en kwalitatief rapport. Kijk, congreszaal is wel een geschikte ruimte, maar gedurende deze 2 dagen was er geen airco. Dus ik hoorde overal geklaagd van er is geen airco, het is te warm, waardoor de jongeren dan zich niet lang konden concentreren. Ook Sipaliwini, waar ik vertegenwoordig, er waren meer jongeren geïnteresseerd om naar het DJC te komen, want het is een, Sipaliwini is een uitgestrekt district. Sipaliwini telt 7 bestuursresorten en van al die bestuursresorten waren er jongeren geïnteresseerd om naar het congres te komen. Maar wat wij gekregen te horen is dat er geen geld is om zoveel jongeren van het district te brengen. Er zijn 20 jongeren gebracht vanuit het boven Suriname gebied, maar graag zou ik willen dat er meer jongeren van Sipaliwini kwamen. Aan de andere kant spreekt Sampi wel over een succes, aangezien het hoofddoel wel is gehaald. De bedoeling van dit jeugdcongres was om jongeren aan het woord te laten, om aandachtspunten binnen hun omgeving aan te kaarten. Met de informatie van de jeugdvertegenwoordigers wordt er een rapport samengesteld dat bij de beleidsmakers wordt ingediend. En vervolgens zal het beleid van de overheid met de voorstellen uit het rapport worden aangepast. Wij kijken naar het onderwijsgebeuren. Het brandende issue binnen het onderwijsgebeuren is de verhoging van het materiaalkosten, zoals het genoemd wordt nu. En dat is een van die klachten. Ook naar jeugdcriminaliteit, dat het ministerie van Justitie en Politie meer moet gaan werken aan jeugdcriminaliteit. Dat wij de laatste tijd zien dat er heel veel jongeren binnen de criminaliteit stappen. En dat, dat het nu tijd is dat het echt moet aangepakt moet worden door het ministerie van Justitie en Politie. Ook gezondheidszorg, wanneer wij kijken naar het wegvallen van subsidie van medische zending in het binnenland. De jongeren van Sipaliwini hebben erover gesproken. Ook het ontbreken van sportfaciliteiten in de districten. De jongeren hebben heel veel vragen. Bijna alle districten hebben daarover gesproken. De jongeren willen meer faciliteiten in hun districten. Zodat de jongeren die buiten hun schoolactiviteiten, wanneer ze in het dorpen in hun vrije tijd meer kunnen sporten en ook het stimuleren van professionele sport binnen de districten. Dat wanneer er talenten ontdekt worden, dat die jongeren vanaf de basis al opgevangen worden, begeleid worden, gefinancierd worden, zodat zij grote mensen kunnen worden in deze wereld. Binnenkort volgt er een evaluatie van het Nationaal Jeugdparlement, waarbij de minpunten in een verslag voor het ministerie van Jeugdzaken worden opgenomen. Als het aan het jeugdparlement ligt, zou de organisatie van het jeugdcongres het best bij hun moeten blijven, in plaats van het ministerie van Sport en Jeugdzaken.
Beeldend kunstenaar Dheeraj Ramsamoj timmert sinds 2010 aan de weg van kunst in ons land. Momenteel is hij uitgekozen als artiest in residence bij Cité Internationale de Arts in Parijs, de hoofdstad van de Franse Republiek. Van 1 juli tot en met 27 augustus zal hij met zijn bekende stukjes en kleine reepjes stof van Suriname en Frankrijk, volgens zijn techniek van Flexibelman, een reuze spin vervaardigen. Dit om Baanansi uit West-Afrika nog meer te vereeuwigen in het Afro-Amerikaanse cultureel erfgoed van beide landen. Zijn werk tot op heden bestaat uit schilderijen en installaties. Het is bedachtzaam van aard en hij is bedachtzaam van aard en weerspiegelt zijn bedenkingen over allerhande sociale en politieke thema's in de hedendaagse maatschappij. In Parijs gaat Ramsamoj zijn Anansi presenteren als kunstsymbool van culturele eenheid. Dit kunstuitwisselingsproject wordt gecoördineerd door de Alliance Française de Paramaribo, een organisatie ter bevordering van de Franse taal en cultuur. OS Petunia School aan de Petuniastraat was vandaag gesloten. Schoolleider Minakshi Sukhu Sadhai zegt dat de reden hiervan is dat nog het erf, nog de toiletten worden schoongemaakt. Nou ja, de school is vandaag gesloten, maandag vandaag. En ja, de aanleiding daarvan is dat de school al geruime tijd 2 weken zonder schoonmaakster zit. De toiletten worden niet gedaan, de lokalen worden niet geveegd, de gang ziet eruit. Dus er is absoluut geen schoonmaak. En we kunnen niet de kinderen nu meer toelaten, ja, tot die onhygiënische situatie daar binnen het toilet. Wat ik heb begrepen van de hoofdschoonmaakster, ze is naar me toegestapt om me te zeggen, mevrouw Sukhu, luistert u, vanaf maandag gaan wij niet meer werken omdat er niet uitbetaald is. Ze hebben ruim 10 maanden lang geen salaris ontvangen. En wat wij zelf gedaan hebben is, wij hebben geprobeerd om samen met de leerlingen en leerkrachten elke dag zelf schoon te maken. Maar u begrijpt, wij kunnen niet meer langer zo doorgaan. We hebben ook een andere taak binnen de school. Sukhu Sadhai heeft gesprekken gevoerd met de leiding van het onderwijsdepartement. Foto's van de onhygiënische situatie zijn getoond. Er is beloofd dat er een groep zou komen om de school schoon te maken. Ook de leerkrachten vinden dat deze situatie niet door de beugel kan. Eerlijk gezegd, al 2 weken vegen wij als leerkrachten de lokalen na school, nadat de kinderen weg zijn. Maar aan de toiletten kunnen wij niets doen. Het gaat meer om de toilettengroepen. Je kan de kinderen niet kwalijk nemen als ze niet naar het toilet gaan of als ze het in hun broek doen of zelf voor de klasse. Want de toiletten, daarover wil ik het helemaal niet hebben. Het is smerig en er zijn kinderen die blaasontsteking hebben opgelopen. Dus ja, we kunnen ze niet dwingen om gebruik te maken van die toiletten. Nou, we zijn eigenlijk al zo lang bezig met de toilettengroep. Het is elke keer dat dat mensen misschien het onderwijs, de schoolhoofden die ik al gehad heb, proberen te werken aan de toilettengroep. Maar nu is het veel erger, ook omdat de schoonmaakster niet werken. Wat vraagt u het ministerie op kort termijn in verband met deze situatie? Nou, dat ze schoonmaaksters sturen om de toiletten schoon te maken, de lokalen schoon te maken. Want ja, wij doen het al 2 weken lang met de kinderen zelf. Maar de toiletten, daar gaat niemand nog willen schoonmaken. Juan Paviero Regio, hoofdvoorlichter van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, wenst voorlopig niet te reageren. Jongeren in Brokopondo zijn de afgelopen week gewaarschuwd om niet deel te nemen aan onnodige buitenschoolse activiteiten. Ook is hen uitgelegd hoe zij succesvol kunnen zijn. Deze raadgevingen kwamen van DNA-lid Edward Belfort en jeugdparlementariër Edgar Sampi van het district Sipaliwini. Op 22 juli 2016 hebben Belfort en Sampi van het district Sipaliwini op uitnodiging een bezoek gebracht aan de Frans Jozef Preyerschool in Tapuripa, Brokopondo. Na de korte motivatiesessie is er gesport met de jongeren. Er zijn spelletjes, voetbal en slagbal gedaan. Onderwerpen als wat doe jij tijdens de vakantie,
hoe het anders aan te pakken als je niet over bent en de negatieve gevolgen van jeugdcriminaliteit kwamen aan de orde. Zijn we al maanden bezig op andere scholen. En naarmate je bezig bent, dan krijg je uitnodiging van andere scholen. En precies zo is dat hier gebeurd. We hebben de uitnodiging gehad van de school dat we ook bij hun, dat ze ook willen dat we langs moeten komen bij hun school. Dus vandaag zijn we hier. Het is meer zeg maar, een activiteit. We houden ervan. We zijn twee mensen die ervan houden om met de jeugd te praten. Om de jeugd op de rechte spoor te krijgen. Dus vandaar dat we samen optrekken. Om dan met de kinderen te praten. Om een beetje levenservaring te delen met hun. Zodat zij dan later dat die ervaring kunnen toepassen in hun leven. En dat ze dan succes kunnen boeken in hun leven. De jongeren houden ervan wanneer mensen van andere dorpen, mensen van andere districten, tot hun komen praten. Zodat zij kunnen beseffen dat zij dan ook een deel uitmaken van de Surinaamse gemeenschap. En dat ze ook een kans verdienen in de maatschappij. En zodat wij hun precies kunnen zeggen van hey, dit wil je bereiken. Welke weg je allemaal moet bewandelen om zoiets te bereiken. Ja. Dat hebben die kinderen nodig. En dat zien we terug bij hun reactie wanneer we komen. Voor het einde van het schooljaar zullen er nog een aantal scholen bezocht worden. Tijdens de tweede innovatieopendag van Stichting Business Innovation bewijst de ICT-vereniging IT Core te gaan voor innovatie. Van de drie prijzen die te winnen waren op deze innovatieopendag, wonnen zij er twee, de eerste en de tweede prijs. De eerste prijs ging naar Julie Sundar en Jeremiah Bergkleef. Zij waren eveneens de winnaar van de Hackomation 2015. Het winnend bedrag bedroeg 5000 SRD. De winnaars ontwierpen de Smart Medical Aiding Kit, SMAC. Met deze kit kunnen medici in het binnenland reizen en nog de nodige medische hulp bieden. Hap Hap, de applicatie die Surinamers in de gelegenheid stelt om eten online te bestellen en te betalen, won de tweede prijs ter waarde van 2500 SRD. Zij waren de winnaar van de Hackathon 2015. Met het bedrag worden de winnaars gestimuleerd om hun producten verder te ontwikkelen. De derde prijs ging naar Toetie Schenkers. Hij kreeg het bedrag van 1500 SRD voor zijn muziekprogramma voor instrumenten. En dit was het Nationaal Nieuws. We zijn er straks met de internationale berichten. Op Trinidad en Tobago raakten vier mensen gewond toen een raceauto van de racebaan geraakte en in het publiek belandde. Het incident vond gisteren plaats op het Wallerfield racecircuit. Het ongeval gebeurde tijdens een van de laatste races van het Caribbean Motor Racing Championship. Op videobeelden van het ongeval, die online circuleren, is te zien hoe een van de raceauto's tegen een barrière sloeg en tot stilstand kwam op een korte afstand van een menigte bij de Frankie Boothram Racing Facility. Daarna kwam er een andere auto aan die over de tot stilstand gekomen auto scheerde en insloeg op een menigte toeschouwers. Volgens berichten kwam minstens één vrouw onder de auto terecht. Vier personen, onder wie de bestuurder, hebben naar verluid ernstige verwondingen opgelopen en moesten naar het ziekenhuis worden overgebracht. In het Amerikaanse Fort Myers in de staat Florida is volgens lokale media een schietpartij uitgebroken op de parking van een nachtclub. Daarbij zijn zeker twee doden en 15 gewonden gevallen. Ook elders in de stad werden schoten gelost. Op dit moment zijn er drie personen opgepakt. De schietpartij vond plaats rond 1 uur plaatselijke tijd tijdens een tieneravond in nachtclub Club Blue. Daar was een feestje aan de gang voor tieners. De jongsten waren amper 13 jaar oud. De schutter vuurde tientallen kogels af en is daarna gevlucht. De politie heeft al één verdachte opgepakt, maar de schutter zelf is daar niet bij. Waarom hij het gedaan heeft, is niet duidelijk. 6 weken geleden was er in Florida al die andere schietpartij in een nachtclub, toen met 49 doden. Officers arrived on scene, found multiple victims suffering from various levels of gunshot wounds. EMS was called, multiple units came, responded to help triage, transport patients from the scene. Right now we still have a very active scene here. We have crime scene processing it, trying to put it all together and figure out exactly what happened.
Of er een verband is tussen beide aanslagen is voorlopig nog niet bekend. Bij de schietpartij in Orlando vielen 50 slachtoffers. De aanslag werd toen snel opgeëist door terreurorganisatie Islamitische Staat. En de Turkse autoriteiten hebben vandaag een arrestatiebevel uitgevaardigd voor 42 journalisten. Dat meldt de Turkse omroep NTV. Het is de zoveelste arrestatiegolf na de mislukte coup door een deel van het leger. De bekende commentator en voormalige parlementariër Nasli Ilizak is een van de journalisten voor wie een aanhoudingsbevel is uitgevaardigd. De journaliste werd in 2013 ontslagen door de pro-regeringskrant Sabah omdat ze ministers had bekritiseerd die betrokken waren in een corruptieschandaal. De Turkse autoriteiten hebben inmiddels meer dan 60.000 militairen, politiefunctionarissen, rechters, leraren, ambtenaren en andere aangehouden, geschorst of ontslagen in de dagen na de poging tot staatsgreep. De meer dan 13.000 opgepakte Turken, van wie het merendeel militairen, kunnen onder de noodtoestand 30 dagen zonder proces worden vastgehouden. Amnesty International zegt bewijzen te hebben dat gevangenen sinds de mislukte coup zijn gemarteld en soms verkracht. Daarna zijn afgelopen weekend duizenden privéscholen, liefdadigheidsinstellingen en andere maatschappelijke organisaties gesloten. De scholen worden ervan verdacht banden te hebben met de beweging van de geestelijke Fethullah Gülen. Gülen, die in zelfgekozen ballingschap leeft in de Verenigde Staten, wordt door Ankara gezien als de man achter de mislukte coup. En dat was mijn bijdrage aan het journaal. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.